van niets is er meer dan genoeg. Op zaterdagavond 15 februari speelt het André van den Boogaard trio in de muzikale huiskamer in Kasterij. De muzikale huiskamer van Kasterij is gevestigd aan de Matthiasstraat 19. André van den Boogaard wordt deze avond bijgestaan door 2 rasmuzikanten. Zij spelen op toetsen, accordeon, trompet en contrabas. Meer informatie en aanmelden voor de avond via ballbetween@home.nl. Grijs, met een zare hart als kiezelkeien, staat de rotte in de eeuwigheid. Student Takeover is de opvolger van de Try-Out. Een concept waar natuurlijk ook een afterparty bij hoort. Social Events organiseert ook dit jaar de afterparty van de Student Takeover. De afterparty wordt georganiseerd op donderdag 20 februari in de Bie in Venray. Kaarten kosten €5 in de voorverkoop en aan de deur kosten ze €7,50. De deuren openen om 10 uur en het feest is om 2:30 afgelopen. Op zaterdag 7 maart is het weer tijd voor Rock at Hoeve. Partycentrum De Witte Hoeve wordt omgetoverd tot Rocktempel. Rock at Hoeve, nieuw concept. 4 tributeavonden door het jaar heen. We trappen af op 7 maart. En we hebben gekozen voor een concept waar we alleen de allerbeste tributebands uit Europa uitnodigen. Zodat de mensen weten, als we naar de Witte Hoeve gaan, dan krijgen we ook een knap stukje muziek. 7 maart treden op tributeband van Bon Jovi, die we uit Italië laten komen. Ik heb bekeken, er zijn diverse Bon Jovi bands in Europa, waarvan 3/4 echt er geen pepernoot van kan. Maar deze jongens, die zijn gewoon top. Dan hebben we een uitstekende tributeband die de Red Hot Chili Peppers speelt. En een voortreffelijke U2 tributeband. Zo, we hebben voor 7 maart een behoorlijk sterk programma staan. En we gaan er een feestje van maken. De tributeavond met Bon Jovi staat niet op zich. De Witte Hoeve organiseert 4 tributeavonden door het jaar heen. We doen een British Invasion avond waar we al de beste tributeband van de Rolling Stones en een van de Beatles hebben gecontracteerd. We hebben ook al gecontracteerd de Vipers uit Italië, die Queen op een waanzinnige manier vertolken. En de data daarvoor maken we natuurlijk bij tijds bekend. Ze kunnen via onze site kaarten kopen. En dat hebben we trouwens voor de eerste avond, 7 maart, best al behoorlijk wat gedaan. Want er zijn er een hoop mensen die het een aantrekkelijk programma vinden. Venray kent sinds kort een rockcore, Rock en Roy. Staan de nummers van Led Zeppelin, Queen, Joe Cocker, Bon Jovi en andere rockbands in jouw favoriete lijst? Heb je altijd al samen met andere vrouwelijke rockliefhebbers deze nummers willen zingen? Meld je dan nu aan door een mail te sturen met naam en leeftijd naar rockenroy@gmail.com. Het vrouwelijke rockkoor staat onder leiding van Pip Verhofstadt. Alle vrouwen zijn op dinsdag 18 februari van harte welkom vanaf 8 uur in Odeon Venray. The Musical Night is een veelzijdig theaterconcert waarin 3 professionele musicalzangers, Hanneke Engels, Mirjam Venema, Silencia Pinas, samen met een fantastisch 4-koppig combo een reis langs alle grote musicals presenteren. Denk aan de bekende hitmusicals als Elizabeth, The Phantom of the Opera, Mary Poppins, The Lion King en Mamma Mia.
Op zaterdag 7 maart komt de prachtige voorstelling van Nacht naar Dag naar de Duitse oorlogsbegraafplaats in IJsselstein. Een muzikale vertelling over oorlog en vrede van zangeres en actrice Querien Melsen. De voorstelling begint 1 uur voordat de zon opkomt en speelt zich grotendeels af in het schemergebied tussen nacht en dag. Sag mir, wo die Blumen sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Blumen sind, Mädchen pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Peter Meermans zal op dinsdag 4 februari een bijzondere lezing geven in ontmoetingspunt Het Helder in Overloon. Na de lezing over Peters pad volgt er een korte meditatie, waarna er een pauze is. Vervolgens is er ruimte voor het individuele levenspad en daarna volgt nog een meditatie om met een goed gevoel naar huis te gaan. Meer informatie is te vinden op peterspad.nl. Op zondag 2 en zondag 9 februari komen de schrijvers en dichters die deelnamen aan de schrijfwedstrijd Raadselige Roos hun ingestuurde werk voordragen. Deze werken zijn allemaal gerelateerd aan kunstwerken die onder leiding van Marlies van Zeeben zijn gemaakt. De kunstwerken zijn tot zondag 1 maart te bezichtigen in het Venraais Museum.